En dan is het natuurlijk leuk als je vrij bent om leuke dingen te doen. Prus. En wat doet een bus? Hij hobbelt. Een bus die hobbelt. Dus je mag je alle jaren even hobbelen. Hobbel, hobbel, hobbel. Ja, serieus hoor. Dat gaat hartstikke goed. En ik kan je vertellen, een dik is net altijd druk, hè. Zo nou en dan komen wij echt wel eens een bocht zien. En als een bus er nog een bocht heen gaat, bijvoorbeeld een bocht naar de linkerkant, dan gaat dat ongeveer zo. Ik doe het even vol. Ho ho! En dan komen we alle jaar even onhobbelen natuurlijk. En dan tel ik tot 3 en dan gaan we alle jaar even in dat bochtje heen. Dan komt hij 1, 2 en 3. Wow! Sure eens even hoor. En omdat je dat zo ongelooflijk goed doet, heb ik heel goed nieuws van je. We hebben, zullen we dan 5 drempels achter elkaar doen? Doen we 5 drempels achter elkaar. In 1, 2 en 3. Ho ho! Ho ho! Ho ho! Ho ho! Ho ho! Heel goed! En dan mag je weer even lekker zitten gaan. Even bekomen. Want ja, we zijn natuurlijk wel even heel druk aan de gang. Want dat is een heel leuk grapje. Dus iedereen maar even onder de stroom. Stuur eens even hoor. Alle jaar even verstappen. En dan ben we er haast. Geen in schutters. En dan tel ik haast weer tot 3. En dan springen wij weer omheen. En dan gaan we zwaaien. En dan ben we alle jaar heel blij dat we haast al bij thuis zijn. Oké? Komt ie in 1, 2 en 3. Ja, serieus hoor. En als je hem dit nou zo alle jaar oefent hebt, zie je hem nou, wij kennen en wij weten nou precies hoe we maar de busreizen gaan maken. Ja. En eigenlijk kunnen we nou ook wel zeggen dat je hem alle jaar dat busdiploma verdient.